Heb je het koud? Nee? Ze hebben mij op beide scholen hebben ze mij genomineerd. En als beste conciërge van de gemeente Leeuwarden. En uiteindelijk ben ik het, dankzij al mijn collega's, ben ik het toch geworden. Wauw, ik heb een ruilen. Krijg jij die mooie patas van mij? Nee. Waarom niet? Hoe heet jullie conciërge? Kobus. En wat is er met Kobus? Wat? Weet jij het? Conciërge van het jaar. Nou, Kobus is een hele goede conciërge. Is die conciërge van het jaar? Ja. Jee! Hij noemt ons altijd Kale Henkje en wij noemen hem altijd Kubus. Omdat hij aardig is? Ja. Hij is echt een leuke conciërge. Hij is zeker. Ik werkte hiervoor bij een dakdekkersbedrijf. En dan heb ik een bedrijfsongeval gehad. Dan ben ik 7,5 meter door een dak heen gegaan. Ja, toen heb ik een jaartje thuis gezeten. En toen via de instanties ben ik hier terechtgekomen. Dat was in het begin ook wel even wennen, hè, met al dat lawaai. Hè. Kinderen geven altijd lawaai. Dus dat was in het begin wel even wennen. Jongens, doe dat nou niet! Ho. Rustig spelen, niet over die hekken heen. En wat heb je nou doen? Mooi reisje naar het buitenland of? Ja, dat weet ik niet. Dat denk ik niet. Dat zou wel een mooie oorkonde boven het bed komen, denk ik. Het is sowieso een eretitel en mensen spreken me er ook wel op aan. Hè, van het weekend de boodschappen doen. Ja, de ene na de ander die spreekt je erop aan. Ja, dat is wel, is wel positief. Dus dat is wel leuk.